hebben we hier? Gevonden aan de oever, kapitein. Je land is in oorlog. En jullie gaan wandelen langs de Nijl. Jij moet Egypte wel bijzonder graag willen zien. Ketenhaar! Farao is niet langer de machtige leider. De man is ziek. En geen therapie helpt de zoon van Isis. De start van de bouw van een piramide is slechts een kwestie van... Terwijl jij je mocht maken, vloog ook hier de tijd voorbij. En nu wachten jouw taken, die zijn voorbereid door mij. Allereerst is daar je huwelijk, je weet hoop ik nog met wie. Want haar vader, het is afschuwelijk, helpt geen enkele therapie. Ja, zeker onze zeer solide zoon van Isis legt het af. Van haar gouden piramide. Waar de koningsgraf. Oh, een mens moet wat doen om de mooiste te blijven. Maar het is de moeite waard, toch? Zeker, zeker de moeite waard. Luister, luister, ijdeltijden. Echte schoonheid zit van buiten. Ja, in streepjes, nopjes, ruit. En kede poe. Laat het schitteren en stralen, om er alles uit te halen. En dat is in mijn geval nogal een boe. Loop ik in een lapvitrage, is dat morgen al een raadje. Van Kadesh tot Ibn tot aan blij met mijn geschenk? Oh ja, Aïda heeft een verpletterende eerste indruk gemaakt. Dat verbaast me niks. Heeft ze nog iets over zichzelf verteld? Vroeg me af ja, waar ze nou eigenlijk vandaan komt. En of ze... Nee, niks. Ze heeft niks gezegd. Je ziet er werkelijk waar betoverend uit. Is dit de laatste molen? Jawel, ja. Dus je expeditie was geslaagd? Jazeker. We zijn tot voorbij Assuan gegaan, een gebied waar nog nooit een Egyptenaar is geweest. Geen schuld en geen verplichting houdt me tegen. Voor altijd in het land waar ik van hou. De goden staan erbij op al mijn wegen. Ik wil je leven makkelijker maken. Zeg me hoe, zeg me wat ik moet doen. Help mijn volk. Ik wil jou helpen. Ik ben één met mijn volk. En ik kan niet in weelde wonen terwijl mijn landgenoten sterven. U wenst mijn genegenheid?
Jouw genegenheid kan ik het geplekken afdwingen als ik dat wil. Ik wil weten of je iets voor me voelt, behalve dat niet. Jouw vader kon ontsnappen. Dan ben ik blind geweest. Alles was één grote leugen. Ieder woord, elke kus. Amneris, ik heb zo vaak op het punt gestaan om je alles te vertellen. Maar ik kon het niet. Geen wonder dat je me zo goed begreep. Alles wat gebeurd is, is mijn schuld, geloof me. Niet van de Radames. Ik smeek je. Laat hem leven. Dat kan ik niet. Dat kun je wel. Je houdt van hem. Hou je niet van hem? Amneris, het is zover. Leid de gevangenen voor ons. Joser is gepakt en de samenzwering is aan het licht gekomen. Schuld en geen verplichting houdt ons tegen. Voor altijd bij de man waar ik van hou. De goden staan ons bij op onze wegen. Zodat ik hoop en houvast vind in jou. Verhaal dat als een vlinder van vandaag naar.